De bakkerij die Arie Hoijmeijer in 1905 aan de Dordtse Straatweg begon, is in 1938 al uitgegroeid tot een heel bedrijf. Hij heeft dan een pakketfabriek in Rotterdam en een beschuitfabriek in Barendrecht. Dit filmpje is afkomstig uit het familiearchief. Waarschijnlijk zijn deze opnamen gemaakt door zijn zoon Joost, die toen de leiding had over de pakketfabriek in Rotterdam. Helaas waren de beelden in zeer slechte staat. Op grote delen was weinig te herkennen, veroorzaakt door onder- en overbelichting en veroudering. Met behulp van speciale beeldcorrectiesoftware is het me gelukt om de slechte delen weer herkenbaar en toonbaar te maken. De film geeft een aardige indruk van de wijze waarop de distributie was georganiseerd. Omdat er in 1938 nog geen grote winkelketens en groothandels waren, moest Hoijmeijer als fabrikant rechtstreeks verkopen aan de vele kleine winkeliers. Daar had je dus een eigen magazijn, een verkoopstaf en eigen vervoer voor nodig. De beschuit was toen nog niet in de ons bekende beschermende rol verpakt, maar in zakken die in kisten werden vervoerd. Vol trots laat Hoijmeijer die grote stroom producten uit zijn magazijn komen om het speciaal voor de film met zijn vrachtwagens in een kolonne door Rotterdam te vervoeren. Als je dan als fabrikant toch alles zelf bij de winkeliers moest afleveren, moesten die auto's met hun chauffeurs wel het visitekaartje van het bedrijf zijn. Dus zien we de chauffeurs in een keurig uniform en zijn de auto's voorzien van reclame en staan er vaantjes met het bedrijfslogo op de motorkap. Dat gaf zijn koek en beschuit een luxe status. De stapels blikken trommels die bij de winkeliers naar binnen gedragen worden, is de verpakking van het maquet. Die koekjes zaten los in de trommel om door de winkelier per klant af te wegen en in een zakje te doen.